een uitvinding nou voor Nederland? Dat betekent dat we met eigenlijk heel eenvoudige middelen een heel nieuw product in de wereld kunnen zetten. En technologie was voor een heel groot gedeelte al bekend uit de landbouw, met name de veehouderij. Alleen als je het dan weet te combineren tot iets heel anders, waarbij je van een koe die gemolken moet worden naar een oude koe gaat die, waar die benzine in moet, nou, dat vind ik toch wel heel knap. En als dit bij u in de buurt komt, gaat u daar dan ook tanken? Nou, als ik zelf moet tanken, zeer zeker, omdat dus het helpt, omdat als je bij een onbemand tankstation moet tanken, dan heb je vooral als je er 's avonds bent niet direct het gevoel van veiligheid. En ik hoop dat dit ook ertoe leidt dat tankstations langer open kunnen blijven, omdat je niet afhankelijk bent van dat het iemand die achter de kassa zit. En als het gaat over innovatie, dan is dit toch iets waarvan je echt kunt zeggen, we zijn er goed in, we zijn er praktisch in en we veroveren de wereld ermee. En ik dacht van als je met een standaard robotarm een koe kan melken, dan zou je ook een auto moeten kunnen tanken. En gelukkig is dat gebleken dat vandaag dat kan. Op dit moment denken we dat 83% van het wagenpark wat in Europa rijdt geschikt is. Maar ook in de aankomende jaren verwachten wij dat de tankdopfabrikanten zullen inspelen op deze nieuwe innovatie. En tankdoppen zullen maken die het sneller tanken mogelijk maakt.